We gaan beginnen bij het begin. De nekpartij, hier. Dat is een vrouwelijk dier. Die heeft een beetje fijnere nek. Dat is gemaakt allemaal voor stoofvlees. Heel goed. Nu verse frietjes en een beetje sala. Lekkerder bestaat er niet. Ja. We krijgen hier de schouderpartij. Allemaal baklapjes. Goeie lekkere malse biefstuk. Als je naar beneden gaat kun je schenkelvlees, stoofvlees van maken. Of hele lekkere groentesoep of het een of het andere. Geweldig goed materiaal. Dan krijgen we hier iets heel moois. Heel dit stuk. Hier vanaf de schouderpartij tot de billenpartij. De lende. Nou. Entrecote, iedereen kent dat. Dat is het stukje zonder been. Maar als je werkelijk bij een ander gaat gaan eten, zie je ook wel een keer een kotel los staan of een T-boon. Nou, een kotel los is van de voorste kant en een T-boon is van de achterste kant. Aan de binnenkant van deze lende, T-boon, zit de ossenhals. De ossenhals is een stukje vlees, dat is super mals. En hoe komt dat? Ja, omdat het aan de binnenkant zit. En dat is een spier die wordt niet gebruikt. Dus hoe meer als de spier gebruikt wordt, hoe taaier die wordt. Dat wil niet zeggen als die niet lekker is. Maar laat maar zeggen, kijk, als je stoofvlees maakt van schenkels of van de nek die veel gebruikt wordt, is dat ook lekker. Maar dat is supermals omdat die zo weinig mogelijk gebruikt wordt. Dan gaan we naar de achterkant. Hier. Allee. Dat is ongeveer een kwart van een beest. 25%. Binnen dikwijl is dat allemaal biefstuk. Allemaal. Het ene nog lekkerder als het andere. En als je voor ons een beetje de grote ene zet, die zeggen, weet je wat, we kunnen er ook een keer een rosbiefje van maken. Of als je een slager hebt, we maken er een beetje rookvlees van. Maar als je een beetje vindt bent, is het al biefstuk. En dan ga je gewoon weer lekker naar beneden. Zit er weer een paar schenkels aan. Ook weer voor de soepen. Nou, hier een dingetje, er heeft heel veel bezwaar. Noem de staart. Ja. En de staart die dient om de vliegen weg te jagen. Er zit ontzettend veel vlees op, maar ook veel been en pezen. Als je daar soepen van maakt, nou heerlijk. Want dat wordt verwarmd, daar staat een uurtje of 3, 4 in de pot. En wel, daar rijdt de hele lekkere ossenstaartsoep van. Ja. Ja. Ben er vragen aan iemand die weet van wat is dit of wat is dat of zoiets? Oh, jullie weten het allemaal. Dat valt mee vandaag. Ja. Wat kan ik nog van vertellen? Er zit een vel aan. Als je er nog een keer allemaal een schoon auto koopt, dan moet je geen duur zijn. Maar dan kunnen we dat vel verkopen en dan kunnen ze daar schone leren bekleding in de auto insteken of zo. Of je kan er een keer schone schoenen van kopen, niet van die plastic rotzooi, maar een keer lekker een mooie leren schoenen en zo. Dan hebben de meesten er ook nog allemaal wat aan. Die aan dat dier kwijt, brengt het wat op als zo. En verder heb ik daar niks over te vertellen. Oké? Dankjewel. Yo.